Sattar Kavoush, 53 jaar en zo'n 1999 wijend in Nederland en zo'n 4 hier in Drachten. In Irak schilderde hij al, in Nederland zette hij zijn kunst terug. Hij werkt met verschillende technieken en stilen. Eerst en West komen in zijn werk bij elkaar. Ja, dus ik kan zeggen expressionisme, maar ik maak mixed eigenlijk. Tussen 1001 nacht, waar ik kom vandaan, met jugendstil en art deco, waar ben ik nu? Van Noorden bedoel ik. En op eigen stijl en eigen techniek. En hoe belangrijk is die prijs? Ja, het is, voor kunstenaars is het belangrijk natuurlijk. Voor schilders of kunstenaars is het heel belangrijk. De prijs in Kuwait staat heeg onskun neven Sattar en het type dwarren van de toekomst. En mijn schilderijen, daar gaan naar een museum van Kuwait. Ja, en veel contacten naar prijzen met veel galerieën daar en veel mensen. En kan heel veel bewegen, veel dingen open voor mij, voor morgen. En ja, ik krijg heel veel uitnodigingen en heel veel, ja. De leefde van een Frieske vrouw bracht hem in uw provincie. Maar er is nog een grote leefde op artistiek meet. Sir Lawrence Tadema. Ja, Alma Tadema voorbeeld voor alle goede kunstenaars eigenlijk. Een groot voorbeeld. We hebben Rembrandt van Gouden Eeuw en van de 19e eeuw Alma Tadema. En tussen natuurlijk ook Vincent van Gogh en andere kunstenaars. Dus Alma Tadema blijft een grote voorbeeld. Ja. Ja. Maar jij bent wel Alma Tadema van Kuwait. Nee, ik ben Sattar Kavoush van Drachten. Het werk van Sattar Kavoush is op dit stuit te zien in Museum Nienoord in Leek.